Goedemiddag kijkers van Omroep PNM. Het is zondagmiddag 11 februari, de optocht van de Graasrijders. Hij uit de Graashoek met 24 deelnemende nummers en meer dan 200 deelnemers. En traditioneel gaat voorop natuurlijk fanfare en drumband Semper Avanti. Ook dit jaar weer een grote wagen gemaakt. En die hebben het natuurlijk over de verkeerschaos in ons eigen Graasrijdersrijk. De verkeerschaos op de Graashoek. Wie komt ze nog van links naar rechts door het dorp? Altijd netjes verzorgd, de wagen. En ook weer schoen aangekleed met omleidingsborden. En dat was hem dus de eerste wagen. En dan kunt u meteen door achteraan een grote groep. En dat is omdat het kan. En die hebben ons vastelovendshert staat in vuur en vlam. Ook weer heel erg kleurrijk. Moders met de kinjer. En dat gaat natuurlijk over het vastelovensvuur wat er in Graashoek heel erg hel leeft. Dat zijn de Betsy en Ardi. En die hebben het thema over de OLS. Het gaat super rap, want we krijgen al meteen nummer 13. Met deze jonge tijgers in de kroeg, het Graashoek, vastelovend een goede toekomst voor de boeg. Hoe is ik op het idee gekomen? We zijn er zaterdag naar iemand toe geweest, daar hebben we ideeën opgebracht. Toen zijn we gaan bouwen. Nou, op zaterdag gewoon het idee. Hartstikke schoon. Jongens, loop rustig door, maar sloot niet te snel aan. Hè? Pak gewoon die 15 meter dat de mensen goed kunnen zien. Andere reis sinds afgelopen oktober voorzitter van CV de Graasrijders. En ook dan kent ze goed meedoen aan de optocht. Hè? Dat blijkt wel. En hij zit echt op Tinder. En door komt de jeugd van groep 8 met een grote wagen. Met erop natuurlijk het prinselijk trio. Prins Dikkie, prinses Amy en vorstin Fenne. Hartstikke schoon. Kijk eens wie de wagen om en neer gaat. En wie die springen op de wagen. En groot feest. En ook gaat het over het vastelovensvuur natuurlijk. Wat wakkert in de Graashoek. En dan alweer meteen de volgende die eraan komen. Oh, nummer 31. Kijk. Want dan kan ik ook op de lijst kijken wat dat precies inhult, om het zo te zeggen. Dat zijn de checkies. Dat zijn de meiden van de B van VC Graashoek. En ooit als checkies was, deze 3 dagen knallen we er. En dan kan ik het nummer lezen. En het gaat over prinses Sarah natuurlijk. Die in het team volleybal. En hij ook weer. Het vastelovensvuur. Ook weer door een leuke jeugdgroep uitgebeeld. Het gaat heel rap. En wat wordt geuitbeelden? Buurman en buurman, die gaan klussen. Buurman en buurman die gaan klussen. En je hebt een schitterende wagen gebouwd, zie ik. Echt op de buurman en buurman stijl. Hartstikke leuk. Pak gerust een gaten van 1 meter of 10. Hè. Dan kunnen de mensen ook zien. Daarom ging ik ook even bewust voor staan. Want we moeten natuurlijk daar optocht. Dat moet gerust. Gaat langer duren en dat de mensen het goed kunnen bekijken. Hey, ik heb start nummer 11. Dus dat kan niet fout gaan. Hè. Hey, op naar de overwinning. Een zakje zaagsel. Ja, Geert, dankjewel. Kijk eens de buurman en buurman. Geweldig toch? Veel jeugd hè, altijd in de optocht van de Graasrijders. En dat zien ze nou wel, Jong Nederland gaat ook vertegenwoordigd. De groep de All-Stars die natuurlijk de prinses Sarah hebben. En de
adjudanten dit jaar, hè, die hebben een nieuwe insteek gekozen met adjudant Senna en adjudant V op de wagen. En de schone wagen gans roos gemaakt. De dames zijn er gans klaar voor. Dat wordt vastelovend weer een groot succes. Hartstikke leuk. Met 2 adjudanten en een prinses. Dat wordt vastelovend een groot succes. Hartstikke leuk weer van Jong Nederland Grashoek. En die gaan er een feestje van maken deze dag. En dat zien Mieke en Kelly. En die zien de koning in Teriek. Want dat zien natuurlijk de koninginnen van de jeugdcarnaval. De moeder van prinses Sarah en de moeder van prinses Amy. Die dit jaar als koningin door een optocht gaan van het Kruisridderziek. Hartstikke leuk bedacht en ook goed uitgevoerd, dames. Complimenten. En dan komt er ook een kleine groep aan. De kleine groep die zich de gemeentesoepers noemt. En die hebben bestemming onbekend opgegeven bij de aanmelding. En dat gaat natuurlijk ook over het verkeersdrama, zo kunnen we het wel zeggen, op een Grashoek. Want overal liggen wegen op. Het heeft niet veel geschild of de optocht van de graasrijders hij gewoon niet door kunnen gaan, want dan heeft er weer ergens een kruispunt opengelegen. Maar gelukkig hij is het allemaal netjes op tijd in orde. En daar gaat natuurlijk ook dit thema over. Deze groep, kleine groep, al jaren met uit aan de optocht in Grashoek. En hartstikke leuk uitgebeeld ook. En dan komen we aan de volgende grote jeugdgroep. Dat zijn de Einsteins en die hebben het thema Einstein. Einstein. Ja, kijk eens. We zien dat ze dat uitbeelden. En wie gaaf dat ze dat maken. En ook dit heeft natuurlijk zijdelingsbetrekking op de Grashoek de half open ligt. Hartstikke leuk bedacht, jongens. En meiden volgens mij, hè? Of zijn het allemaal jongens? Allemaal jongens. Hartstikke leuk. En daarachteraan komt startnummer 14, de dames van de Rood met FC Kip. Ja, natuurlijk DJ Chicken, de scepter zwaait. En nou moet het Judeska zien die de frietkorf draait. Heel mooi gemaakt, ook leuk uitgedost. De jeugd natuurlijk ook weer erbij, de dames van de Rood. Altijd vertegenwoordigd in de optocht van de Graasridder. Al meerdere malen de grote wisselbeker gewonnen hebben. En ook weer leuk met een dansje. Judeska. Hoe is het met jou? Heb je goed geslapen? Ja, ik heb heel goed geslapen, Judeska. Ja, heel mooi. Veel frietverkoop hebben gezogen, want Joep heeft er geen tijd voor. Kijk eens, hartstikke mooi. Ooit het volgende thema, duo Christel en Marleen, die samen Grashoek op een shop. De kind Grashoek niet doorkomen op een fatsoenlijke manier. Het is een drama, maar ooit komt het goed en dat verliest dan weer nog de Prins en Oud-Prinsen Grashoek. Die dit jaar geprobeerd hebben om de LVK-finale te halen en het net niet gered hebben. Heel erg jammer natuurlijk. Maar een hartstikke leuk thema ook weer. En dan de volgende, start nummer 19 in een optocht. Een kleine groep van de Lianzo Bulls and Friends. Dartprins Joep. En natuurlijk, Joep is behalve oudbater van Lianzo samen met zijn ooiers, is hij ook vervent darter. Maar of dat er heel goed in is, dat betwijfel ik als ik de spreuk op het wagentje zie. De darters van de Lianzo Bulls, hartstikke chic dat die er ook bij zien. De dartvrienden van onze prins Joep de Eerste. En dan meteen de volgende kleine groep. En dat zijn Vera, Nienke en Sander Hendricks. En die zeggen, TomTom is de weg kwijt. Sander. We zijn de weg kwijt. Weet het niet meer. Waar moeten we heen?
Ja, je kunt gewoon op het TomTom ingeven toch. Ik moet richting Meijer en dan komt het allemaal goed, toch? Kijk eens wat er dan uitkomt. Oh ja. Ja, dat weet ik niet. Ja. Nee, ja. We hebben een probleem. Ja, als je het weet, laat het nog weten, hè? Ja. De weeg zien ze gans kwijt. En dan weer een wagen. De wagen van de lame herders. De Kamerooi van Vorstrik. Vorstrik tegen. Hij gaat stoppen. Na dit seizoen als vorst van de graasritters. En ze hebben er al een schone foto van Veur op het scherm hangen. Vorstrik, die gaat stoppen en dan ga je naar andere koers varen. Dan ga je de loofmode op, om het zo maar te zeggen. Nou, hartstikke schoon. En natuurlijk in de regenboogkleuren. Hartstikke schoon. Dat is niet lullig bedoeld, nee, maar wel hartstikke schoon. Leuk thema, de Kamerooi van Vorstrik, die aanstaande dinsdag voor het Lets een uurtje zal doen als vorst van de graasritters. Aan geluid in ieder geval genoeg in een optocht. En dat zien Saskia en Janine. En die hebben een nate poes. En dat gaat natuurlijk over het klimaat. Nate poes. Hartstikke leuk. En dan komt nou de Boogdum. De Vrienden van Zaad. En de Vrienden van Zaad, dat is de vriendengroep van Prins Joep I en Prinses Sam. En die hebben uitgepakt dit jaar natuurlijk. Hè. DJ Chicken, hè, want dat is al eerder benoemd. Die als DJ befaamd is tot in Mallorca aan toe, geloof ik. En DJ Chicken is nou kroegbaas en kletsmajor. We leven deze dag op beer en kiepen voor. Kijk eens hoe schoon gemaakt deze wagen. En het keeperhok wat erop staat is natuurlijk het keeperhok wat Leon zo heet. Wie is het om DJ Chicken als prins te hebben? Ja, het is, hebben we niet verwacht natuurlijk, maar het is wel schoon om te hebben. Zeker. Jij hebt het dus niet verwacht. Dat vind ik verrassend. Hartstikke chic. En schoon gemaakt. De vrienden van onze prins en prinses. Hartstikke chic. Het is altijd eindkiep die gaat rustig aan uit, hè. En dan komen we aan een Einzelganger. Aan een eindelijk de tweede Einzelganger in de optocht. En de heet Van Varen. Dat is PG-strik, hè, de grote man van de Grashoekse optocht. Dan moet ik naar Beringen. Als ik wil gaan vochten van varen, dan moet ik naar Beringen. Als we wel eens gaan van Varen, moest er naar Beringen. Dat klopt. Muzikale samenwerking natuurlijk tussen Semper-Avanti en Sint-Jozef uit Beringen. En daar heeft Peter Jan het thema dit jaar over gemaakt. En dan komt hij de selectie van SV Grashoek. De selectie van SV Grashoek die natuurlijk het zanger Prins Joep moeten doen met deze dag. Joep, de keeper van Grashoek 2, die er een bekend staat dat hij af en toe eens een joepie maakt. De clown in de goal wordt ook wel eens gezegd. Kijk eens hoe ze dat allemaal uitbeelden. Hartstikke chic. En ze hebben hem ook nog op marktplaats gezet en nog helemaal niks gratis af te halen. Nog helemaal geen reacties op gehad. En hij staat dan de clown, de keeper in de goal. Ach, een joepie. Een klassiek joepie. Ach, en nog een joepie. Wat zonde weer. Hè? En de bal rolt er weer in. Ongelooflijk. De selectie van SV Grashoek. Die natuurlijk het thema hebben over Heurenprins Joep de Eerste. En die ook maar net over de weg passen, meneer Peters. Oh.
De vriendengroep De Stuntelaars, vroeger bekend van de grote wagens, maar nou een vaste deelnemer in de optocht van de Grashoek. En die willen meer groen op straat. En dat kind zou ook zien, hè. Hartstikke leuk, ook weer uitgebeeld. Met de kinderen er allemaal bij. De Stuntelaars. Oh, de opzichter dat erbij komt. En de straat die beklinkerd wordt. Want ook dit slijt natuurlijk op het Grashoekse wegennet. Wat helemaal overhoop ligt. Ja, netjes. Oh, en hey, als Stijn moet er goed. Ja, en dan wordt meer groen op straat. En dan zorgen die mannen veel van de Stuntelaars. Kijk eens. Hoppakee, even een klein beetje zang en nee, groen erop. Hartstikke chic. Zo, meer groen op straat. En daar komt dan de laatste wagen aan, want het is een wagen, het is gemotoriseerd, dan tilt het bij Grashoek onder de wagens. Dat is de familie van Prins Joep I en Prinses Sam. En die hebben natuurlijk de spreuk van Prins Joep, hey toes, worden al jaren gevierd. Dat is waar ik het heb geleerd als thema. En ja, hartstikke ziek. DJ Checken natuurlijk, destijds te draaien. Een echte Kapelse DJ vandaag. De invaller voor onze DJ Checken. En er wordt natuurlijk uitgebeeld wat de Joep niet allemaal kent. Want er is Jontana, is de Jontana. Maar er is ook roker. En er is ook kok. En kastelein. En mijn vlagger. En babysit. En keeper en scheidsrechter zelfs. En er is voor Ajax. Maar daar kan hij ook niks aan doen. En er is voetballer. Dat is toch knap? Hé, hey, dat is toch een. Dat is toch een raak. Ja, en dan zien we al gewoon aan de laatste wagen van de optocht van het Kruisriddersriek. En dat is natuurlijk de wagen van Prins Joep I en Prinses Sam. En waar voor strikogen op staat. En traditiegetrouw de showdans dames die door samen opstaan. En de rood er netjes neergelupt om te zorgen dat de snoepjes die gegooid werden en misschien ook met de auto vallen. In ieder geval niet de kinderen er achteraan kunnen gaan. Elk jaar weer de schone wagen in een uitbal dat ze door kunnen halen voor deze optocht. Wie chic was de optocht. En de mensen in Grashoek, die trekken nou gewoon allemaal naar een ander punt heen. Hè? Je moet denken, gans Grashoek is uitgelopen. Meer dan 200 deelnemers in deze optocht van het Kruisriddersriek. Dat betekent dat meer dan 11% van de Grashoekse bevolking is betrokken bij de optocht van de Kruisridders. En dus nou de mensen wegtrekken. En die trekken allemaal naar een ander punt om de schone optocht nog een keer te kijken. En als het niet genoeg is, werd deze optocht ook nog gewoon een aantal keren herhaald bij Omroep PNM. Mensen, dit was de optocht van CW de Kruisridders, van het Kruisriddersriek. Ik zeg, hoi!